Toeristische trekpleister in gevaar. Stranden worden smaller. Het is vrijdag 19 juni. Dit is Zeeland Nu. Zandsuppleties zijn geen permanente oplossing. Met 1,5 meter regel kan kustmarathon niet doorgaan. En waterschade loopt in de tonnen. Goedenavond. Ze zijn de toeristische trekpleister van Zeeland. De rustige en brede stranden aan de kust. Maar sommige worden steeds smaller door de sterke stroming. Met zandsuppleties worden de stranden zoveel mogelijk in stand gehouden. Maar om ze te behouden is er meer nodig. Normaal voor onze strandhuisjes, zowel rechts als aan de linkerkant, liggen normaal gesproken ook houten vlonders. Om mensen eigenlijk wat toegankelijker op strand te krijgen. En dat is dit jaar ook gewoon niet mogelijk, omdat het gewoon gigantisch schuin is. En we met hoog water bijna geen droog zand overhouden. En dat komt door? Afkalving. Dit strand bij Kamperland is niet het enige waar het strand erodeert, ofwel afslijt. Ook andere stranden hebben ermee te maken. Het zand verdwijnt er door heftige golfslag of stormgeweld, waardoor het strand niet meer op de gebruikelijke, natuurlijke manier kan aangroeien. Om de kustlijn veilig te houden verricht Rijkswaterstaat om de zoveel jaar zandopspuitingen. Die zullen steeds vaker nodig zijn. Richting de toekomst gaat het zeeniveau stijgen en zullen we meer zand op de stranden moeten brengen om hetzelfde volume strand en zand op onze kust te houden. Bij de Hogeschool Zeeland onderzoeken ze nu of er andere mogelijkheden zijn om het zand langer vast te houden. Zoals met een oesterrif of een zandmotor zoals voor de kust van Scheveningen ligt. Wat we daar doen is eigenlijk dat we gebruik maken van de golven en het getij om het zand zichzelf te laten verspreiden langs de kust. En dat maakt het natuurlijk een stuk goedkoper. En ook hebben we in één keer heel veel zand aangebracht. En dat maakt het natuurlijk ook een stuk goedkoper. Het heeft ook ecologische voordelen, omdat we in één keer een grote verstoring doen. En daarna 20 tot 30 jaar is de verwachting niet meer terugkomen. Gemiddeld 40% van de verblijfstoeristen in Zeeland komt voor het strand. Rijkswaterstaat hoogt alleen op als het onveilig wordt. Maar een aantal strandexploitanten zou graag meer zandopspuitingen zien. Anders dan verdwijnt ons beroep binnen dit en een jaar of 10, denk ik. De Zeeuwse kustgemeenten proberen hier nu een fonds voor op te richten, maar dat gaat veel geld kosten. En dan is er nog de grote vraag hoe lang je de stranden met extra ophogingen kunt behouden. Het landzijde hebben we vastgelegd. We hebben er heel veel gebouwen opgezet en beton, dus gewoon harde keringen. Terwijl aan de andere kant komt de zee omhoog, dus je hebt een soort van coastal squeeze. En je moet eigenlijk zorgen dat dat strand gewoon wel op en neer kan bewegen. Dus daar moet genoeg zand voor beschikbaar zijn, zodat het ook mee kan groeien met de zeespiegelstijging. De boulevard van Vlissingen is bijvoorbeeld ook best wel een hard punt. En daar zie je het al gebeuren eigenlijk, want je had daar meer strand natuurlijk. De zeespiegel die stijgt al natuurlijk. Dus je krijgt daar steeds meer dat zandige strand daar gaat verdrinken, want dat kan niet terug naar achteren schrijden. Dus daar moet je ander soort van oplossingen gaan bedenken. Maar hier op een best wel zandig stuk met duinen kan dit in principe, als je het genoeg tijd gunt, wel meebewegen met de zeespiegelstijging. Maar je moet wel, en dat is wel realistisch, zo'n strandpaviljoen, misschien moet het wel een stukje naar achteren. Dit zal pas over enkele decennia spelen. Er is nog tijd om oplossingen te bedenken. Nu kunnen we met het huidige suppletieprogramma best wel uit de voeten de komende 10, 20 jaar. Maar het is wel tijd om erover na te gaan denken en ook op kleine schaal toch wel experimenten te gaan doen. Zodat we ook in de verre toekomst dit soort beelden nog kunnen zien. Als er in oktober nog 1,5 meter afstand moet worden gehouden, dan komt er dit jaar geen kustmarathon en dus ook geen wandelmarathon. De organisatie wil het evenement alleen houden als het kan verlopen zoals normaal. Voordat er een definitieve beslissing wordt genomen, wacht de organisatie nog even de persconferentie van premier Rutte af van aanstaande woensdag. De organisatie wil dan voor 1 juli de knoop doorhakken. Sinds lange tijd is er weer gedemonstreerd bij de kerncentrale in Borselen. WISE, een organisatie die zich inzet voor duurzame energie, organiseerde het protest. Op de dag dat het precies 47 jaar geleden is dat de centrale in gebruik is genomen. We grijpen eigenlijk dit moment aan om ons statement te maken dat we vinden dat de centrale zo snel mogelijk moet sluiten. Demonstreren gebeurt normaal gesproken met zoveel mogelijk mensen tegelijkertijd. Maar vanwege de coronamaatregelen stonden de demonstranten om de beurt een kwartier alleen op de dijk. In totaal 47 mensen voor elk jaar dat de centrale nu open is. Ik vond het eerst een heel gek idee. Dat ik demonstreren, dat de kracht ervan is, dat doe je met z'n allen. En nu merk ik eigenlijk, het is ook wel heel krachtig om dat te doen. Ook zelf om op die dijk te gaan staan. En dan doe je dat echt wel met hart en ziel.
Ondernemers in Zoutelanden zijn woedend over het plan van de gemeente Veren om overal langs de kust betaald parkeren in te voeren. Ook wil het college de toeristenbelasting flink verhogen. Hiermee wil de gemeente het gat van 11,5 miljoen euro dichten dat is ontstaan door de coronacrisis. De ondernemers voelen zich overvallen omdat het voorstel over 2 weken al wordt besproken in de gemeenteraad. Ze vinden de plannen verder prematuur omdat het toerisme nog maar net weer op gang komt. Bij verzekeraar ZLM zijn zeker 300 schademeldingen binnengekomen, naar aanleiding van de felle regenbuien van eerder deze week. De verzekeraar schat in dat de schade zeker in de tonnen loopt. En alleen al vanuit Walcheren zijn meer dan 100 meldingen binnengekomen. In Vlissingen viel woensdag meer dan 100 mm regen in 24 uur tijd. Normaal valt er 58 mm in een hele maand. En we blijven nog even bij ZLM, want de verzekeraar heeft een recordjaar achter de rug. Vorig jaar heeft het bedrijf 27 miljoen euro winst gemaakt. Van die winst wordt 15 miljoen euro verdeeld over de klanten van de verzekeraar. De hoge winst is te danken aan een gunstig beleggingsklimaat en omdat er minder schadeposten waren. De 72-jarige Kees van Kampen uit Aardenburg wilde na zijn pensioen niet achter de geraniums gaan zitten. In zijn zoektocht naar zinvol vrijwilligerswerk belandde hij 10 jaar geleden bij Slachtofferhulp. En dat het juist die organisatie zou worden, had hij zelf niet verwacht. Ik had altijd het idee van dat soort organisaties, dat is een grijswollen sokken toestand. En ja, dat is niks voor mij. Dus ik ben gaan praten en ik moet zeggen dat ik had er een hele goede indruk van. Het bleek ook een hele professionele organisatie te zijn. Zo krijgt Kees een opleiding aangeboden om goed toegerust het werk te kunnen doen. En dat is nodig ook, want de slachtoffers die hij helpt hebben heftige dingen meegemaakt. Als je mensen hebt waar bijvoorbeeld ingebroken is of bij een inbraak met mishandeling, dat soort dingen, of een overval. Ja, dat is heel heftig hè, voor mensen. Bijvoorbeeld ook nabestaanden van verkeersongevallen. Als je met z'n tweeën in de auto gezeten hebt en de een is zwaar gewond en de ander is overleden. Nou, daar komen wij dan ook. Het kan wel eens voorkomen dat het verhaal van een slachtoffer ook Kees iets te veel wordt. Ik heb een keer een zaak gehad, heel heftig. En daar waren ook kinderen bij betrokken. En die kinderen waren er heel nauw bij betrokken. En ik heb zelfs kleinkinderen en dan komt dat heel dichtbij. En daar heb ik echt een nacht niet van geslapen. Dus nou, ik heb er nog moeite mee om erover te praten. Gelukkig zijn er dan de andere Zeeuwse vrijwilligers. 1 keer in de 4 weken hebben we overleg. En dan kun je ook je verhaal kwijt. Dus op die manier kun je ook de dingen van je afpraten eigenlijk. Net zo goed als een slachtoffer dat ook doet. Hè? Het vrijwilligerswerk bij Slachtofferhulp is behoorlijk intensief. Kees is er 1 à 2 dagen per week mee bezig. Hoe lang de 72-jarige Aardenburger nog doorgaat, weet hij niet. Ik loop daar wel eens aan te denken, van zal ik ermee stoppen, maar ik denk ook dat ik het dan ga missen. Het zit wel een beetje in me om voor mensen iets te betekenen. Dat zou ik niet graag los willen laten. Ja, en aangeschoven is Stefan Dane. Stefan, wat ben je vandaag allemaal tegengekomen op de socials? We hebben het over de kustmarathon gehad. Dat evenement gaat misschien niet door dit jaar. Je weet, er gaan meer evenementen niet door. Maar er is een evenement dat gaat wel door. Dat is het wielerevenement The Longest Day. Wordt normaal verreden op de langste dag, 21 juni. Dat kwam nu even niet uit, dus is het omgedoopt tot de Loneliest Day. Een eenzame dag dus, want iedereen ging alleen op pad voor een tocht voor 400 kilometer. Ja, en zit er ook nog iets Zeeuws aan? Jazeker zit daar iets Zeeuws aan. Herman van der Zand, sportpresentator en oud-nieuwslezer van de NOS, die deed mee. En hij koos ervoor om van Turkije naar Denemarken te fietsen. En dan heb ik het over Turkije, het gehucht in Zeeuws-Vlaanderen, naar Denemarken in Groningen. Hij is vanmorgen vroeg vertrokken, ging met de veerboot over naar Vlissingen, vervolgens over Walcheren, Noord-Beverland en Schouwen-Duiveland om bij Brennisse de provincie te verlaten. Ja. Johnny Hogeland deed ook mee, niet in Zeeland, maar hij reed door de bergen in Oostenrijk, waar hij nu woont, en Italië. En ik heb begrepen dat het maar goed is dat Herman van der Zand niet langs Zonnemeire op Schouwen-Duiveland is gereden, want daarmee heeft hij heel veel gevaar ontweken. Ja, misschien wel. Ingrid en Tommy die wonen in Zonnemeire en die hebben al jarenlang bijen in huis. Dat is op zich opmerkelijk, maar voor het echtpaar de normaalste zaak van de wereld. Maar nu zijn ze niet zo blij, want ze hebben honingoverlast. Een imker schat het op 100.000 bijen op het moment. Maar als je zoveel bijen hebt, heb je ook heel veel honing. En dat schatten ze. Als het dus nu in de goede tijd heb je denk ik wel een 60, 70 liter honing. Dat zit er dus ook in. Nou, die hebben geen honinggebrek de komende jaren. En tot slot nog babynieuws. Ja, want tijdens een broedvogeltelling in natuurgebied Waterdunen zijn honderden broedvogels geteld op de speciaal aangelegde broedeilanden. Kokmeeuwen, visdieven, dwergsterns en strand- en bontbekplezieren, ze zijn allemaal gezien. En de eerste eitjes zijn ook al uitgekomen en dat is natuurlijk goed nieuws. Want het was even spannend of die broedeilanden ook gingen werken. Nou, Stefan Dane, dankjewel. Het was een over het algemeen bewolkte dag vandaag met een paar lokale buien, maar vooral aan de kust had de zon de overhand.
Morgen wordt het 20 tot 22 graden. Veel zon en zondag net zo warm, maar dan wel weer met meer kans op regen. En straks is het weer tijd voor terugkieken met vandaag wel halsbrekende toeren van het Goesse Jeugdcircus Hogerop. En bij deze foto sta ik dan voor het Circus Hogerop, het jeugdgebouw waarop wij dan oefenen. Ja, en als buiten toch rekent, kunt u net zo goed blijven zitten. Dat is straks. Voor nu een fijne avond en een goed weekend.